Justejoen hadden inwoners bij elkaar west en er binnen protte ideeën. Minister Wolloriens dat Bakhuizen beter maakt. Absoluut. Want er gaan wel mensen weg en er komt veel te weinig of niks voor terug. En ja, dan krijg je toch, zoals dat dan heet, rotte kiezen in het plaatje van de straten. En dat is doodzonde. In Bakhuizen wen je zo'n 1000 mensen. Liek als een protte Frieske dwarpen had ze ik hier te krijgen maar vergriezing. Dus moet het van jonge mensen onttrekkelijk blijven om te wenjen. Dat betekent bijvoorbeeld dat je goede starterswoningen moet hebben. Nou zijn er wel goedkope huurwoningen, maar die voldoen weer niet helemaal aan de wensen kennelijk. En wat je ook moet hebben is goede voorzieningen. Het is bijvoorbeeld erg jammer dat het consultatiebureau voor babytjes hier niet meer is. En dat zijn toch redenen waarvoor jongeren soms wegtrekken. Soms ook voor werkgelegenheid, maar dat hou je toch niet helemaal tegen. In het centrum van Bakhuizen wen je Lot Brandt en Frans van der Werf. Het is het bettenhuis van Frans. Lot is hier zo'n hier. In het begin heb ik het hier wel heel moeilijk gehad, omdat ik het zo stil vond. En op het eerste gezicht saai. Maar gaandeweg door de jaren heen heb ik mijn weg gevonden en woon ik hier met steeds meer plezier. Bakhuizen libbet genoeg, maar zijn middenstoon en verenigingslibben. Maar mooier kan het zeker. Wat je ziet is dat er een parkeerplaats is recht tegenover de kerk. Dat heeft natuurlijk wel een functie. Maar het wordt ook vooral gebruikt door busjes van bedrijven te parkeren de hele dag. En ik vind het dat niet uitzien. Dat zou toch anders kunnen. En je zou het plantsoen dus ook anders kunnen aankleden. Plaatselijk belang Bakhuizen zal de plannen uitwerken en met de gemeente de Frieske Marren in de slag.